Het katholicisme bracht een eenheid, een Limburggevoel. Limburg was Rooms. Heel het leven was ermee doordezemd. Van de wieg tot het graf, thuis op straat, het werk, de school, het verenigingsleven, in daden en dromen. Rooms in alles. Ook in de kunst was religie inspiratiebron. Het lijden en de dood van Christus kreeg in de kunst een menselijke maat en werd invoelbaar gemaakt voor de gewone gelovigen. Tot in de jaren 50, 60 van de vorige eeuw was de kerk dan ook de belangrijkste opdrachtgever voor de beeldende kunstenaars. En ook dat is typisch Limburgs. Maar wie zich kritisch opstelde, zoals Aad de Haas, die kreeg het met de kerk aan de stok. Dit is het vrouwtje van Lottem. Ze dateert van de 14e eeuw. Oud is ze niet geworden, hooguit een jaar of 40. Ze leed aan scoliose, een gevolg van tuberculose. Natuurlijk is er een ethische discussie gevoerd. Het gaat tenslotte om een mens en mag je die exposeren? Maar kijk, in de middeleeuwen waren er behoeftigen. Maar er was ook zorg en compassie. En dat is haar verhaal. Weet je wat het is? Dit is geen traditioneel museum. Elke zaal is een soort tijdcapsule die je terugvoert naar het verleden. Dat maakt een bezoek ook zo aantrekkelijk. De voorwerpen zijn ook niet geplaatst in van die neutrale vitrines. Ze zijn als het ware geplaatst in een natuurlijke omgeving. En de anseneringen die zorgen voor sfeer en maken inleving mogelijk. En wel op een hele sprekende manier. Ik werk mee in de pottenbakkerij van mijn vader, hier in het dorp langs de weg. Nou, en dan loop je hier 2 uur en dan vind je opeens je eigen petit déjeunertje terug dat je gekregen hebt bij je communie. God, wat was ik daar blij mee als jongetje van 6. Je eigen ontbijtbordje. Het is een ontdekking. Zoals er zoveel zijn. Want met 1 bezoek heb je lang niet alles gezien. En dat is nou typisch Limburgs museum.